Of je wire of je zakdoek wat je ook hebt. En toen zat ik naar wat je doet, tenti ude en je wat je doet, chip. In een congres, man. Dan kan je we gaan alle negatieve energie eruit wegwaaien. Ook rijden om kiezen, stappen van op kiezen. Dus als je zegt dat je nog wat kan kasma, dan help je mee om alle negatieve energie eruit weg te waaien. Alle handen, alle handen, alle handen. Alle handen, die zijn.
Yo,
met je toch? Je hebt lang gedaan.